Paniek in de Hingsterwraad. Bij de beste kliniek Wolvergeer krijgen ze daarom een soort vragen van verontreste Hingster-eigeners. En toch zetten ze daar tegelijk ook vraagtekens bij de landelijke oproep van het Hingstersportboen om het vervier van hinders te beheinen en wedstrijden maar te skrossen. Want het virus is ontnota benamen in de Achterhoek ontroffen. Af en toe steekt het de kop op. En als je lokaal de gepaste maatregelen neemt, dan lukt het meestal ook wel om dat tot die plaats te beperken. En dan kun je afvragen, kijk, in Noord-Nederland hebben we nu, voor zover ik weet, geen gevallen. Of je daar dan alle paarden thuis moet houden. Dat is misschien, gaat wel ver. In het slimste geval kunnen hinders door het rhinovirus verlammen rijtje, sterren. Het gaat om een variant van een virus dat eens alle hinders al bijharen ha. En waarom de gevaarlijke variant bij het ene hinder wel de kop opstekt en het oor net, dat is een rietsel. We hebben heel veel paarden die zijn drager en de ademhalingsvorm komt ook regelmatig voor. Als zijnde vrij onschuldig verkoudheidsvirus. Het is niet dat het een nieuwe ziekte is die over de grens gekomen is. Hè. Zoals bijvoorbeeld varkenspest of mond- en klauwzeer. Zo is het niet. Het probleem is dat van het type 1 er enkele stammen kunnen zijn die ruggenmergproblemen geven. En dat is heel vervelend en dat is er nu aan de hand.